Oh, hallo. Zo, wat is het hier warm vandaag, hè? En het is ongelooflijk droog ook. Het heeft al heel lang niet geregend. Daarom ben ik hier. Ik dacht, ik moet de tuin een beetje te hulp schieten. Onkruid wieden, planten water geven, dat soort dingen. Sorry. Max, je staat in het licht. Kun je een stukje opzij, alsjeblieft? Top. Dus, het is altijd ongelooflijk droog. En jij wilt lekker gaan zonnen? Ik probeer er gewoon nog wat van te maken hier, Max. Ik denk dat het nooit meer gaat regenen. Ja, natuurlijk wel. Je moet er gewoon in geloven. Oh, dat doe ik. Zie je deze antenne hier? De rechter? Die wiebelt als het gaat regenen. Echt 100% nauwkeurig. Hij wiebelt. Het gaat regenen. Nee. Dat is de linker. Kijk, die ontvangt radiozenders af en toe. Wil je soms de file-informatie van Noord-Italië? Weet je, wij weten niets van de toekomst. Maar God zegt, maak je geen zorgen. Matthäus hoofdstuk 6. Jezus zegt dan dat een plant niet zeurt of zich druk maakt. Zwaaiend met zijn blaadjes vraagt hij niet, krijg ik straks eten? Krijg ik straks nog water? Wat gebeurt er verder? Een plant gelooft gewoon dat het goed komt. En dat gaan Krummel en zijn vrienden straks wel merken. Geloven is vertrouwen op God. Zelfs als het even slecht gaat. Heel erg slecht. Ik geloof dat God wel op me past. En weet je, ik geloof ook in jou, Max. Echt waar? Tuurlijk. Ik geloof dat jij mijn rug gaat insmeren met zonnebrand. Oh, ik had geen idee dat rupsen zulke harige ruggetjes hadden. Krummel op open zee. Oh, bedankt. Mag ik nog een bolletje? Het is de laatste tijd best behoorlijk warm, zeg. Maar ik denk dat het weer wel omslaat. Hoop ik. Krummel? Hoi God. Het is nogal heet vandaag. Kunt u wat doen aan de airconditioning? Ik wil dat je een boot bouwt. Sorry, wat? Dat hoorde ik niet. Ik dacht dat u net zei dat u wilt dat ik een boot bouw. Wat best gek is, omdat ik maar een rups ben. En rupsen staan nu niet echt bekend om hun bootbouwkunsten. Ik wil dat je een boot bouwt. Toch wel dus. Een boot. Oké.
Want? Vertrouw mij en doe wat ik van je vraag. Oké, maar ik weet niet hoe je een boot bouwt. Ik help je. Ik geef je alles wat je nodig hebt. Ben je klaar? Ai, ai, kapitein. Au, au. Oh, matroos zijn is toch moeilijker dan ik dacht. Oh, hoi Fanny, hoi Hanny. Hoe gaat het met jullie? Top, ik hou van zomer. Ja, zoveel te doen. Mooi weer om buiten te zijn. Oh, zeker. Fantastisch. Zeg, willen jullie meehelpen met het bouwen van een boot? Een boot? Waarvoor? Geen idee, dat was niet geheel duidelijk. Helpen jullie mee? Waarom bouw je een boot? Al het water is weg. Al tijden geen regen. En het is te veel werk. Plus, ik weet niet hoe je een boot bouwt. Ik weet niet eens hoe je een boot bestuurt. Als je zwaar werk doet, breek je zo een nagel. Dat meen je. Oké, het is al goed. Wat voor lunch wil je mee? Tomaten? Bosbessen. Wie mag de kapitein zijn? Ik wil de kapitein zijn. Met zo'n leuk matrozenhoedje. Ah, oh, die zijn echt leuk. En zo'n witte rok. Oh, dit is moeilijker dan ik dacht. Ik dacht, wie wilde nou niet helpen bij het bouwen van een boot? Ik wel. Echt hoor, als iemand naar mij toe kwam en zei... Hey, wij bouwen een boot. Dan zeg ik, oké, let's do it. Nou ja, misschien ook niet. Hey Billy, wil je helpen een boot te bouwen? B-O-O-T, boot. Waarom bouw je een boot? Die zijn niet cool. Boten zijn helemaal uit. U-I-T, uit. Echt waar? Ja, yep. Zijn nu surfboards. Surf is in en surf is cool. Ja, maar ik moet echt een boot bouwen. Niet een surfboard. Als je van gedachten verandert, kom dan terug. Ik versla elke golf. G-O-L-B. Dit is een hersenschudding. Het is ook te heet. Iedereen is geprikkeld. Hey Flo, wil je me helpen een boot bouwen? Maar voor je ook maar iets zegt, ik heb alle instructies al. We moeten ze alleen maar volgen. Klinkt best simpel, toch? Jij denkt dat ik tijd heb om een boot te bouwen? Kijk wat ik nog moet doen. Boodschappen, eten maken, schoonmaken. Ik moet nog zoveel doen. Ik krijg Lucie op de thee. Oké, laat ook maar. Ik kan het boot bouwen wel inplannen na het waksen van mijn vleugels. Dat staat gepland om... Oh, hier staat het. Nadat ik de kaarten heb gehaald voor het Waterbeatles-concert. Oh, ik ben vergeten te boeken voor het Waterbeatles-concert! Oh, man, leven. Hé, hey, jongens. Helpen jullie mee een boot bouwen? Ben benieuwd. Sorry, we hebben vakantie. Ik werk te hard. De dokter die zei, doe kalm aan. Krijg wat R&R. En wat betekent R&R dan? Rust en radijsjes. Nee, het staat voor rust en lekker relaxen maar. Ik dacht toch rust en rhinosaurus. Rendier? Rommelmarkt. Ringworm? Ranja? Lekker, bestel maar. Oh, ober! Twee ranjas graag! Best leuk, R&R. Met een boot? Sorry, ik ben een landmachtmier. Heb niets met marine. Maar hoe gaat die heten? Krubbels kraaiennest? Krubbels kraaiennest, dat is een goeie. Ja, beetje maar, militaire humor. Goed, dan doe ik het wel alleen. Ga ik maar beginnen. Eerst moet ik spullen vinden om mee te bouwen. Eens zien. Hey, een stok. Dat is mooi. Dat schiet op. Wat moet je met die grote stok, Rummel?
Ik ga een boot bouwen. En ik weet wat je gaat zeggen. Ja, ja, je snapt niet waar die boot voor nodig is. Of je bent te druk om me te helpen. Of te moe om een boot te bouwen. Oh, je bent te cool om te helpen. Niet weer zo'n smoes. Het maakt niet uit wat je zegt. Ik bouw vandaag een boot. Waarom wil je een boot bouwen, Krummel? Omdat God het me zei. Oh, oké. Okay. Wil je mijn hulp? Echt waar? Wil je me helpen? Tuurlijk. Als God wil dat jij een boot bouwt, dan geloof ik dat het belangrijk is. Nou, kom, aan de slag. Oké, dan beginnen we hier. Dit kan nog wel even duren. Even later. Zo. Das dat. Oh, het is een boot. Wat nu? Goeie vraag, Hummel. Ik heb echt geen idee. God vroeg me een boot te bouwen, dat was het. Oh, daar komt de meute aan. Ze komen ons vast feliciteren met onze prachtige boot. Ik hoop niet dat je tegen een ijsberg aan botst. Krummel is de beste scheepsmatroos. Krummel is niet bang. Row, row, row your boat gently. Without a stream. Die boot is heel handig. Op het land. Straks word je nog landziek. Ze zijn jaloers omdat zij niet hielpen. Wat is dit? Echt? Regen? Het regent? En de zon schijnt. En het regent. Nou. Daar valt nu wel heel veel regen. Ja, en als het zo doorgaat met regenen, dan... Misschien moest ik daarom van God een boot bouwen. Daar denk ik, Krummel. God zei dat je dit moest doen. Je zei niet dat God je om deze boot gevraagd had. Je vroeg het niet. Oké, dus. Wie komt er aan boord? In rijen van twee, geen geduw. Snel in het vooronder, matroos Hummel. Ai, ai, kapitein Krummel. Oi, oi. Het regent dat het giet. Maar hier is het veilig. Misschien moet ik het veiligheidsplan uitleggen. Hallo, en bedankt voor het varen met Krummel Cruises. De dichtstbijzijnde uitgang bevindt zich hier. We verwachten dat de tour ongeveer 3 uur duurt. Mochten we onverhoopt zinken, schreeuw dan zo hard als je kunt en pak vast wat er ook maar drijft. Mocht je per ongeluk onder water zijn gekomen, adem dan vooral niet in en bid. En als we moeten evacueren, worden rupsen, genaamd Krummel, en kleine kinderen als eerste in veiligheid gebracht. Goed, welkom aan boord. En ik wens u een hele fijne reis. De perfecte storm. S-T-O-R-M. Storm. Wat nu als we omslaan? Ja, dan moeten we naar boven, maar die zit daar natuurlijk onder. En wat weer boven zit, wat boven zit onder. Ja, bedankt voor de heldere uitleg. Het stopt nooit met regenen. Mijn haar zal gaan pluizen. Oh.
Zijn we er al? Nee. Zijn we er al? Nee. Zijn we er al? Nee! Het regent niet meer, dus alles komt weer goed. Oh ja! Kunnen we nu weg? Nee. Kunnen we er nu weg? Nee. Kunnen we er nu weg? Nee! Wacht eens even. We zitten vast op de boot tot het water wat zakt. En ons proviant? Straks hebben we niets meer. En honing. Hoe kom ik hier nou aan honing? En hoe zit het met mijn dagelijkse manicure? En ik heb om 11 uur tennisles. En mijn schild rimpelt van alle water. Hou eens op! Wat hebben jullie? Heb eens wat vertrouwen. God vroeg Krummel een boot te bouwen omdat hij wist dat dit zou gebeuren. God heeft altijd het beste met ons voor. Wij geloofden God om naar de boot te gaan. Dan geloof ik ook dat hij voor ons zorgt hier op de boot. Toch? Ja. Krummel luisterde naar God en deed wat God van hem vroeg. Zonder allemaal vragen te stellen. Dat is geloof. Het is maar goed dat Krummel naar God luisterde. Oké. Dank jullie. Dank je. Nee, dat is echt niet nodig. Nou, een beetje is oké. Laten we, zolang we op de boot zitten, God zien dat we in hem geloven. De ene dag loop je gewoon in de tuin. De dag erna ligt al zomaar in puin. De wind gaat flink waaien, het regent zo hard. Ineens word ik heel bang, angstig en verward. Maar vertrouwen, geloof dat alles goed zal gaan. Vertrouwen, geloof, dan kun je alles aan. Je hoeft dan niet te treuren, er kan niets gebeuren. Want God zal je helpen als je er open voor staat. Vertrouwen, geloof, als het water stijgt. Vertrouwen, geloof, als er rampspoed dreigt. Je hoeft dan niet te treuren, met jou kan niks gebeuren. Vertrouw je geloof in de dapen doe daar. Het is een hele fijne dag vandaag. Maar zomaar ineens stel iemand een vraag. Je moet iets doen van God, waarom precies dat weet je niet. Maar vertrouw hem nou maar en zing dan mee met het lied. Maar vertrouw en geloof dat alles goed zal gaan. Vertrouw en geloof, dan kun je alles aan. Je hoeft dan niet te treuren, en niks kan jou gebeuren. Want God zal je helpen als je er open voor staat. Yes, zing het mee me. Als het water stijgt. Vertrouw en geloof als een rampspoed dreigt. Je hoeft dan niet te treuren, want jou kan niet gebeuren. Vertrouw in je geloof, ja inderdaad. Vertrouw en geloof dat alles goed zal gaan. Vertrouw en geloof, baby. Je hoeft dan niet te treuren, niks kan jou gebeuren. Want God zal je helpen als je er open voor staat. Vertrouw en geloof als het water stijgt. Vertrouw en geloof als er rampspoed dreigt. Je hoeft dan niet te treuren, want jou kan niets gebeuren. Dat wil ik beloven, als jij maar durft geloven. Vertrouw en geloof. Vijf minuten later. Oh, ik ben zo zeeziek. Ik wil hier zo snel mogelijk weg. En daar gaan mijn knikkers.
Ik begrijp er echt niets van, Hummel. God vroeg me een boot te bouwen voordat de tuin overstroomde. Dat deed ik. En kijk ons nu eens. Drijvend op het water voor God weet hoe lang. Waarom wil God dat wij hier al die tijd vastzitten? Je vertrouwde God toen hij vroeg de boot te bouwen. Vertrouw hem dan ook nu je op de boot bent. Ja, dat klinkt goed. Maar vertrouwen is moeilijk. Als je niet weet wat er komen gaat. Dat is waar geloof om draait. Ik hoorde Krummel en Hummel net praten. Krummel weet nog niet hoe lang we vast zullen zitten op deze rotboot. Dan kan dat nog heel lang duren. En waar is de wc? En komt de catering? Als kapitein is hij onbetrouwbaar. En ik heb ook nergens een vaarbewijs gezien. Ik ook niet. Ik zeg, we kunnen beter zelf het roer in handen nemen. Absoluut, man. Dit is geen bejaardencruise. En als Krummel hier niet meer de baas is, is het tijd voor R&R. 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 Ik zeg, laten we gaan muiten. Muiten maar. Muiten maar. Wat is muiten? Verleden tijd van meten? Het is een schip overnemen. Ahoy! Au! Nee, het is arr van achteruit de keel. Nee, dit is auer. Oh, sorry. Bedankt voor de oppepper, Hummel. Ik voel me al beter. Ik moet geloven in God. En dan komt alles vanzelf wel goed. Wat er ook gebeurt. R&R! Wat is dit? Dit is nou muiterij. We nemen het hier over. Ja, dan krijgen we wat rust en regelmaat hier. R&R! R&R! Daarom moet jij voor straf van de plank afspringen. Ja, maar waarom dan? Dat doen piraten. Krummel, voorzichtig. Wat zijn je laatste woorden voordat je gaat zwemmen, Krummel? Oké, goed. Eén zwaluw maakt nog geen zomer. Nee, wacht eens even. Stel niet uit tot morgen wat je vandaag kunt doen. Nee, wacht. Dit is het. Schudden voor gebruik. Oei, laatste woorden zijn moeilijker dan ik dacht. Je rekt tijd. Spring erin. Denk, Krummel. Wat wil je zeggen? Ik weet het. Mijn laatste woorden... Zeg het maar. God? Ja, Krummel. Moest ik hiervoor een boot bouwen? Om op de plank te komen? Nee, Krummel. Ik wilde dat je mij vertrouwde, dus ik vroeg je een boot te bouwen. Ik vroeg je om iets te doen, maar ik zei er niet bij waarom dat moest. Ik wist de reden. En ik wilde dat jij me vertrouwde. Het was niet makkelijk. Dit deed me denken aan een man die ook op mij vertrouwde door een boot te bouwen. Noach? Precies, Hummel. Omdat hij mij vertrouwde, bouwde hij zijn boot. Hij had niet echt een idee van wat er zou gaan gebeuren en waarom het precies moest. Maar hij vertrouwde mij, net zoals jij mij vertrouwde. Ja, maar zij dan? Zij lieten weinig vertrouwen in mij zien, hè? Zelfs toen ik ze van een boot had voorzien, waren ze niet overtuigd en gingen ze hun eigen gang. Als je in mij gelooft, Krummel, betekent dat dat je van me houdt. Mij vertrouwen en gehoorzamen is hetzelfde als van mij houden. Dank u, God. Het spijt ons, God. Vergeef ons. We vertrouwden u niet. En, Krummel, sorry dat we niet luisterden. Je had al die tijd gelijk. Kun jij...
ons dit vergeven? Tuurlijk, jongens. Hé, hey, kijk! God laat ons weten dat alles weer helemaal goed komt. Drie hoera's voor Krubbel en deze boot. Hiep, hiep, hoera! Hiep, hiep, hoera! Dat zijn er maar twee. Oh. Hiep, hiep, hoera! Dat is heel lief. Maar jullie moeten mij niet bedanken, maar God. Jullie moeten in hem gaan geloven, zoals ik ook in hem geloof. Ah! Wow, hé, hey, wie valt ons nu aan? Alle hens aan boord of zo. Oké, nou, overboord dan maar. Auw. Vertrouw dat het goed komt, toch, Grummel? Land in zicht. Weet je, geloof is vertrouwen op God. Want we hebben zijn woord en zijn belofte. Onze liefde voor God betekent op die belofte vertrouwen en geloven met ons hart. En God zal nooit zijn woord verbreken. Max, dit was echt super raar. Het water kwam uit het niets. Een mooie zonnige dag en zomaar in ene woesp. Water spatte alle kanten op. En zo gauw als het begon was alles weer weg. Dat is vreemd. Het heeft hier niet geregend. We zullen er wel nooit achter komen. Een van de vele geheimen van het leven. Het is maar goed dat God me gevraagd had een boot te bouwen. Anders waren we weggespoeld. Geen tuin meer, geen televisieprogramma meer. Dat was het einde geweest voor Max Lucado's Krummel en vrienden... als we God niet hadden vertrouwd vandaag. Het draait om geloof, Max. Ja, ja, ja. Het draait allemaal om geloof. Ja, ik mee eens. Max, als God je ooit vraagt een boot te bouwen, doe het. Oh, zeker. Oh-oh. Wat is er? Wiebel, er komt regen. Krummel. Je gelooft toch niet dat jouw antenne echt regen kan voorspellen? Nee toch? Dat is maar... bij geloof. Klopt. Maar ik vertrouw wel op God. Hij zei me zo net nog dat het zou gaan regenen. Die antenne, die doet het al jaren niet. Nou, hoe dan ook. Ik ga naar binnen. Dag, Krummel. Matroos Hummel, repareer de schade aan de SS McHummel. En daarna hijs de zeilen. Aye, aye, kaptein. Hey Max, ruim je spullen even op voor het gaat regenen. En zeker die schop en die slang... Ja, die waarmee je de tuin sproeit. Waarmee het water... Max! Hé, hey, was jij soms die regenbui? Ik ruim het straks op. Dag!